Het museum krijgt de prijs voor de tentoonstelling Alma Tadema Klassieke Verleiding. Er waren goed 80 werken te zien van de schilder. Nevens het Fries Museum is het heel bijzonder dat deze wichtige museumprijs won is. Nou, als je ziet welke andere musea genomineerd zijn, Guggenheim, Metropolitan, noem ze allemaal maar op, de grootste van de grootste musea. Dus het is wel heel stoer om daar als Fries Museum tussen te staan. Dat is een mooi rijtje. Is weer een beetje surrealistisch, of net? Ja, het is een beetje Cambuur in de Champions League, hè? Zo kun je het wel een beetje zien. De tentoonstelling hoe de schilder Alma Tadema luidt de winter een record aantal bezoekers. Een groot succes van het Fries Museum. Ja, zeker. We hebben nog nooit zoveel bezoekers in zo'n korte periode gehad. In totaal 158.000. Nou, in het oude Fries Museum zaten we op 50.000 in een jaar. En dit was in 4 maanden. Dus dat was wel een grote publiekstrekker. Ja. Het publiek had er uiteindelijk ook voor zorgen dat het Fries Museum de Global Fine Art Award won had. Als de stemd worden mat, komt het meestens wel goed met het Fries Museum. Nou ja, in de Museumprijs 2015 hebben we ook al gewonnen. Dus we zijn goed in prijzen waarin het gaat om het publiek. Dus we hebben er wel zeker campagne voor gevoerd. En dan hoop je altijd, maar je weet niet wat andere musea doen. Iedereen is eigenlijk in New York. Degene die echt de conservator is in New York, de directeur is in New York. Dus we feliciteren elkaar en dan denk ik dat er maandag tijd voor gebak is.